Het is dag 2 van de keiweek. Door het slechte weer van vandaag was zelfs de picknick afgelast. Maar na regen komt keiparade. Ik zie dat de regen voorbij is. Wat vind je het leukste van de keiparade? Het gewoon zeg maar, je kenbaar maken aan de hele stad. Gewoon nog maar laten zien wie wij als vereniging zijn. We zien überhaupt wie alle studentenverenigingen gewoon leggen. Maar laten zien, want dit, wij zijn studenten, hier is Groningen. En dan til je ballonnen de lucht in? Ja, wij wel. Dat doen we op deze manier. Oké, en wat zegt dat dan over jullie? Nou, wij lopen hier met een hele mooie regenboogballonnenboog. Want wij zijn ook de regenboogvereniging. Dus dat is ja, onze gedachtegang. Ik had al zo'n vermoeden. Wat heb je allemaal moeten doen om hier mee te mogen lopen? De commissie. Ja. Ben je niet een speciaal uitgekozen? Nou ja, als je gewoon een mooie lid bent, wedstrijd hoe je bent, veel voor de vereniging hebt gedaan. Hoe leuk is het? Heel leuk. Hé. Hey. Ja. Niet ziek worden, hè? Nee, komt goed, man. Zit je vastgeklikt? Ja, zeker. Als ik je nou een duwtje geef, dan pleur je om. Als ik niet op tijd uitwik, wel, ja. Wat is jouw taak? Taak? Wapperen. Eerlijk zijn, ik zag jou net helemaal niet wapperen. Nee, klopt. Wel een beetje enthousiast zijn, hè? Ja. Moet een pot verdorie mensen bij je vereniging komen. Vooral allemaal bij de Blue Toes. Vooral mannen. Ja, dat zijn mannen. Meer mannen. Allemaal nieuwe studenten natuurlijk in de stad, dus gelijk een goede indruk geven van jezelf. Beetje sjaars regelen. Dat komt later allemaal nog wel. Nee, ik bedoel regelen, dat ze eerst bij je club komen. Oh nee, bij ons is een jaarclub, dus dan heb je per jaar heb je, je eigen club. Dus die kan en daarna ga je ze pas echt regelen. Ja, precies. Jij snapt het. Ja. Nou, is dit er makkelijk af te krijgen, dus is er zooi? Nee, het zit er nog 3 dagen op, dus... Geloof niet. Wel het verlopen hebben. Ja, echt wel hoor. Dit zit er 3 dagen op. Nee, die niet. Die blijft permanent. Hey, veel plezier, man. Hey, dankjewel, man. Meer Friesen in Grijs! Meer Friesen in Grijs! Wat zeg je? Meer Friesen in Groningen! Alleen maar beter, alleen maar beter! Nou, ik wil je vriendelijk verzoeken om terug te gaan naar je eigen land. Ja, nou, dit was ons land. Nou, we zijn al terug. Ik heb geen tijd voor geschiedenislessen.